Dag vrienden van Stroop, welkom bij een nieuwe video. Ik moet jullie iets laten zien waar ik al een paar dagen niet goed van ben. En dat is, ik heb gewoon 1400 subs gehaald. Oeh. Ik ben er niet goed van, ik weet niet wat ik moet vertellen tegen jullie. Momenteel weet ik echt niet wat ik moet doen met zoveel subs. Ik denk dat het belangrijkste is om nu regelmatig een video te maken, zodat iedereen geëntertained is. Damn. Ik weet eigenlijk niet of ik deze druk nu wel aan kan. Maar we zullen zien, hè, of ik mentaal instort binnenkort. Ai, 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 ai. 1400 subs, dat is vooral te danken door Jarno. Siroop weet echt hoe dat je video's moet maken. Eventjes een woordje uitleg voor iedereen die nieuw is. Sinds begin dit jaar ben ik begonnen met YouTube. Op 1 april had ik 500 volgers op YouTube. En dat kwam vooral door allemaal shouts. Ik had de shout van Hiar, Kajar, Harry. Van Sander Vlogs had ik een. Van Lumani. En dan nog een van... Zinnen. Ik had dat echt nooit gedacht dat dat ging gebeuren, dat mensen zo fan gingen zijn. Oh, mannetjes. Oké, maar dan, afgelopen zaterdag. Afgelopen zaterdag was ik bij mijn zus en we zaten samen te eten. En ik wou aan mijn zus tonen dat ik al 571 subs had. Maar op het moment dat ik het toonde aan mijn zus dat ik 571 subs heb, had er eentje weg. En had ik nog maar 570 subs. Dat is toch even pijnlijk. Dat was een trots moment dat ik wou tonen aan mijn zus. En dan had er iemand weg op dat moment. Dat was echt... Auw. Ik eet verder. Een kwartier later kijk ik nog eens. En er staat 600. En toen was heel het weekend wazig voor mij. Want ik heb heel de tijd in een vrolijke toestand rondgelopen. Constant kijken naar mij en zei, hoe zit dat stijgen? Wow. Alle kijkers van door Jarne, jullie zijn zo'n trouwe kijkers naar Jarne toe. Ik weet dat ik hele goede kijkers heb. Jullie zijn echt niet verplicht om op dit kanaal te blijven of te abonneren. En toch doen jullie dat allemaal. Dat is echt zot. Sorry dat deze video nu pas online komt. Ik wou echt al sinds zaterdag een video maken, maar ik heb echt een soort stress gekregen door jullie allemaal. Hoe gaan we dit aanpakken? Jij en ik, hè, samen. We gaan ervoor zorgen dat jij blijft. Hè. Weet je wat? Ik zeg nu al sinds zaterdag, ik ga een filmpje maken. En dan had ik het druk, dus ik stelde uit, weet je wat, maak morgen een video. Dan had ik ook, ik had altijd wel iets te doen. Maar wat ik nu ontdekt heb, ik heb een... constant iets te doen. Dit mag de reden niet worden waarom ik geen YouTube-video's maak. Het probleem is dat ik dus eigenlijk te veel bezig ben met andere dingen. Met werken, met mijn andere kanaal, de buisbazen. Mijn papieren in orde brengen, want dat is zo als je zelfstandig bent. Trouwens, Jarne, inderdaad, ik ben een freelance videomonteur. Maar ik heb een idee. Weet je, ik ga nu naar de winkel en ik haal 3 Win for Lives. En wie weet win ik wel een Win for Life en dan moet ik niet meer gaan werken. En dan kan ik iedere dag YouTube filmpjes maken. Iedere dag filmpjes! Alright, we gaan eens krabben, hè. Oeh, oh jong. 3 euro gewonnen. We zullen goed beginnen. Volgende. Oh, een zonnetje. Alright. 9 euro. Allee jong, ik heb al 3 euro winst gewonnen op deze. Laatste kaartje. Oh my god. Allee jong, meen je dat nou? Ik heb 6 euro gewonnen. Allee jong, ik heb 9 euro winst. Oké, ik heb geen Win for Life gewonnen, maar ik heb 9 euro winst. Echt waar, met die dingen win ik bijna nooit, hè. Jarne, ik heb het gevoel dat vanaf nu alles goed gaat lopen voor mij. Maar gaan we doen met die 9 euro? Iedereen die mij een shout heeft, plak ik aan mijn muur eigenlijk. Hier is de Harry, daar is Sander Vlogs, daar is Lemani, daar is Senne. Dus iedereen die mij shout, komt aan die muur. Ik heb Jarne nog niet aan mijn muur gehangen, maar... dat ga ik morgen doen. En ik ga daarvoor 9 euro gebruiken om iets cools te doen om daar aan mijn muur te hangen. Ah, mijn neus jeukt. En voor de mensen die echt terug weg willen van mijn kanaal. Ik ga binnenkort een giveaway doen, dus... allee, dat zou ik toch niet willen missen, hoor. Ah, Lucien Typion. Stel voor, als je een Win for Life wilt kopen, koop het enkel als Dorian jou geshout heeft. Dat is de enigste goede reden.